Ik ben Frederik Spicht, ik acteer, ik zing, ik componeer. Bij het Holland Festival ga ik naar de voorstelling Dark Skies van Jamie Mann en Blixa Bargeld. Dark Skies is een stuk, een muziekstuk. De bedoeling daarvan is, zoals ik het nu heb begrepen, dat je als publiek tussen die woofers en die subwoofers, en dat zijn een soort speakers, dat je dus eigenlijk een soort beleving van geluid hebt, wat je dus soms nog maar net kunt bevatten. Ik heb nog nooit echt een geluidskunstwerk gehoord, eerlijk gezegd. Dus dat lijkt me wel een leuke ervaring. Dark Skies. Eigenlijk doet het mij denken aan dat als je in het donker bent en je gaat op je rug liggen en je kijkt naar de sterrenhemel, dat het dan pas tot je doordringt hoe gigantisch het universum is. Imagine Another World, dat is het thema van het Holland Festival. Nou, dat spreekt me toch wel aan. Ja, ik heb wel eens filmpjes van de NASA gezien. En dan zie je bijvoorbeeld over jaren heen hoeveel meer licht erbij gekomen is. En dat is dus waar mensen leven. Nou, dat ziet eruit als een virus over de aarde. En dan kun je je dus wel afvragen waar we mee bezig zijn. De voortplanting, de snelheid waarmee dat gaat, dat is echt wel beangstigend eigenlijk. In die zin, ik zou er niet echt wezenlijk mee zitten als het allemaal ophoudt. Ik vind het eigenlijk wel iets moois hebben dat het eindig zou zijn. Voor mij mag het vandaag. Dan zijn we er maar vanaf. Imagine. Deswegen. Gelukkig zijn er nog festivals zoals het Holland Festival bijvoorbeeld, waarin allerlei werelden elkaar treffen. En dat is volgens mij wel belangrijk, want waar is dat grote deel waarin je werkelijk nog kunt ervaren wat er allemaal nog buiten het economische en het sociaal-maatschappelijke te vinden is in deze wereld. En ja, dat is bijvoorbeeld liefde en kunst. Kunst is sowieso natuurlijk iets waardoor je tot rust kunt komen misschien, of het onbegrijpelijke enigszins in kaart kunt brengen.